Doe je mee gewoon verzoekjes? Nou, ja, luister om wat. Dikke piratenklapper. Hoe zei je dat? Dikke piratenklapper. Nou, wij zijn op de Vulkaan Simmeracademie. 4 dagen lang hebben wij repetitie en dan vreed hebben wij een afsluitend concert met z'n allen. Ik ben Bouke en ik leid deze week bij de Vulkaan Simmer Academy de kopergroep voor de gevorderde spelers. Ik speel die trombone. Trombone. En wat spelen ze toe? Euphonium. Ja, dat dirigeren, ja, dat is eigenlijk heel grappig. Want eigenlijk zorg ik ervoor dat ik tijdens de repetitie iedereen ervoor zorg dat ze de goede energie hebben. En dat ze zorgen dat ze op een best mogelijke manier muziek gaan maken. Maar tijdens het concert hoef ik eigenlijk helemaal niet zoveel te doen. Muziek brengt die een beetje bij elkaar. Dus het is gewoon heel gezellig en zo. Het is eigenlijk een beetje show. Maar ja, het publiek wil ook wat, hè? Dus je moet wel een beetje doen alsof ik heel druk bezig ben. Ja, het is heel mooi sapzacht. Ja? Ja. En welk nummer is dat? Nou, trombone, euphonium duet. Dus het is geen piratenklapper worden? Nee, dat helaas net. Oh. Lid maar eens een stukje jerk, ik ben benieuwd. Ja, geweldig, geweldig hé. Ja, Staande ovatie. god bedankt.